De prijs van groente is de oranje tijd bot omheen gaan. En daarom gaan mensen op zoek naar een alternatief. Dat vernemen ze bij Volkstuin de Zwadde Ikke in Moetenpost. We kunnen wel merken dat de oude jaren steeds meer mensen het paard hierheen kunnen vinden. Het is lekker groente, een stukje beleving wat erbij komt. En nou ja, we zitten net 4 onder de prijs van de supermarkt, maar ze gunnen het u blijkbaar wel. Misschien dat ze daardoor ook vinden dat het goedkoper is en lekkerder. Troch alle belangstelling binnen er geen tuintjes meer oer en moeten nije mensen wachten. We maken eerst gewoon een wachtlijst. En mocht er nog mensen aanzetten, dan kan die direct dat tuintje in gebruik maken. En anders, dan moeten ze niet wachten. Misschien komt er dan een plakje vrij. Maar net elke jaar had tijd voor een tuintje. En dan matte je wel naar die groenteboer. En daar liggen de prijzen op dit stuit botheger. Begelijks de blomkool zit op een gegeven moment op €3,50 verkeer hier in de winkel. En dan hier we daar net eens een winstmarge op. Dat doet juist nog dat de prijzen weer wat naar beneden gaan. Er komt weer wat onvoer vanuit Spanje bij. En dat merk je nou. En als gewoon klanten vanwege de prijzen toch zelfs groenten verbouwen willen, dan had de groenteboer daar begrip voor. Ja, ik denk dat dat alleen maar mooi is dat mensen dat doen. Want dan ben je echt bezig met voedsel en waar het bij komt. En dat is voor iedereen beter, lijkt me. Maar dat eigen tuintje zal voor eerst net bij de Zwadde Ikke wezen. Want uitbreiding zit er op dit stuit net in. We zitten op dit moment een beetje aan ons max. Dus daar is op dit moment net zo heel vol mogelijk. Dan moeten we met de gemeente waarschijnlijk importeren om te zien of we nog meer ruimte kunnen krijgen. Maar ja, goed, dat is al je toekomstwerk en dat is nog net echt aan de orde.